Ja, goed, ik ben benieuwd voor mij. Vandaag heeft u het voorrecht af te dalen in de wetenschap die toegang heeft tot rijkdom en welvaart. Ik zal u opleggen tot mijn beste koppels. U wordt verzocht uw mijnlantaarn en helm in ontvangst te nemen. U bent verantwoordelijk voor een fortuinlijke opbrengst. Met mijn kathedraal van staal, de Schachthoren, daalt u af naar de ondergrondse schatkamers. En daar, in de diepste gronden van morgen, ligt het goud van het gemeente. Dit is mijn goudmijn. Dit is mijn goudmijn. U zijt gewaarschuwd. U laat zich niet afschrikken door een schikking van mijn geloof en ziensbegonnen die zich in de leven achter toe uit. Hoe laat die is altijd bij jou heen? Maar ja nou, loop u door naar het Kleedlokaal en maak jezelf vrij voor afdaling. Rijkdom ligt voor u in het verschiet. Bailamos todos aquí, cantamos siempre del corazón, el sol brilla.